Hey jongens, welkom bij mij Chill React. En jullie gaan reageren op het Eurovisie Songfestival van Moldavië. En meestal zeggen dat het een beetje een heel apart nummer is. Ik ben benieuwd, Renske het onvregen. Wist toch wel bij Moldavië luid? Een beetje onder Oekraïne volgens mij. Hey, dat weten we. Hey. Dus wij gaan ervoor. Yes. En Go. let's go. Oké, ik ben echt heel benieuwd. Het begint al heel apart trouwens. Ja, oké. Oké. Oh, wauw. Hij had de trein heli of zo? Kijk, idee. Hij had wel haast. Oh, Maar hij had hem wel. Hij hè? had hem. Hij had hem. Aici Chișinău. Gigi, de când te-am auzit, bre? Een A rare transmit taal. lui mătușa Lucreția că îi aduc și ea și m-a rugat și covorul și ala care îi place ei. Mâini dimineață și la gar să mă aștept. A, Eh. Nee. Meh. Nee. Wat is dit? Hey. Hij is een keer voor de trein. Oh, wat leuk. Nou, wat gezellig dit. Dit liep het echt op zo'n begin van gewoon echt een film. Ja. Wat is dit? Dit is echt leuk. Dit is echt zo'n nummer, die is dan echt maar zo'n cowboy wissel. Ja. Ja, die viool erbij. Nou, dit is echt super vrolijk. Oh, hij is ook best wel vind- knap. Oh. Hey. Oh. Echt heel Heel vrolijk. upbeat, ja. Ik heb nou eigenlijk al wel een shoe. Ja. Het is nou net hetzelfde. Nee, dan gaat die trein weer. Oh. Wow. Oh, animatie. Zijn gewoon heel volle lol in de trein. Ja. Oh. Uh-oh. Oh. Bună seara! Een boze conducteur. Concert, da? Herres, paniek. Amuzant. Unde mergem? la București. Țigări ducem? Nu, Ce tare găsesc? îți dau și matale. N-am înțeles. Oh. Ia, desfă covorul. Ha. Wat zit erin? Oh. Oh. Oh, dat is de koning van Moldavië. Oh. Oh, hey! Het feest gaat door. Die conducteur die gaat ook nog Ja. eens heel mooi door zien. Ik hoop eigenlijk wel dat dit nummer wint. Ja, eigenlijk, het is wel leuk. Dat zou ik wel leuk vinden. Maar ik vind het wel heel vaak hetzelfde. Ja, Maakt dat. mij Het wordt een beetje lang. Ja, correct. Oh, correct. Oh. De refrein te lang. Cum ai ajuns? Oh, was het train, bro. Vesel. En nu is hij in Boekarest. Au. Viața numai în telefoane. Când vedem odată nu suntem. Dar viața trece, nu? Dar ți-am adus un coniac bun și un disc. Frații Advahov și Zdup și Zdup. Și covorul, nu? Oh. What about the carpet? Oh, nee. Oh. Păi la gară că am uitat covorul în tren. Oh nee! Die hele ding op die hele... Hij heeft dat ding lezen litten. Nou. Wat een dombo. Ik vond het wel een grappig nummer. Ja, alleen wel krijgt iets te lang. Hij is... En hetzelfde heet het. Ja. Dat ik echt zit van... Maar hij is wel leuk. Ik vind het ook wel grappig dat de hele videoclip een heel verhaal Ja. is, steeds maar. Het is leuk voor 12 minuten. En dan things, nee. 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 Maar ik hoop wel misschien deze top 4. Misschien dan top 10, hoop ik. Ja, komt goed. Komt goed.
Hey, dat wie hem dan wel even goed. Ja, helaas wel. Ik zou zeggen jongens, jou een likeie, abonneer en dan zien we je in de volgende video. Doeg!